Eet smakelijk. Je zou zeggen, met al die harde buien van de afgelopen dagen, dat de kampeerders hier plat geregend zijn. Maar nee. We hebben bijna iedere dag de zon. Ja? Ja, dus ik kom straks nog bruin terug van vakantie ook nog. Tussen de buien schijnt de zon, zo zegt het spreekwoord. En dat geldt hier op het platteland bij Wildnis ook. De kampeerders blijven komen, maar ze gaan ook eerder weer weg als het echt plenst. In Frankrijk kijk ik nog een poosje aan, want anders is het een hele terugreis. En hier kan je na 2 dagen met veel regen zeggen, nou, we hebben het gezien, we gaan weer even naar huis. En dat kan je wel merken, dat het verblijf allemaal wat korter is. Lekker broodje. Elisa en haar gezin denken in elk geval niet aan weggaan. Mam, je broodje helemaal door de midden doen? Na het ontbijt is het elke dag tijd voor de geitjes. Eva van 5 en Julian van 3 vinden niets leuker dan met de dieren spelen. Gaan we geiten voeren en dan gaat de... En dan is het leed van de onweersbuien in de nacht al snel weer vergeten. Ook al lijkt het deze zomer elke paar dagen wel raak te zijn. Ja, dat klopt. Maar voornamelijk 's nachts. Dus afgelopen nacht heeft veel geregend. En eergisteren heeft 's nachts ook veel geregend. Natuurlijk overdag wel een buitje. Maar dat valt zo relatief mee als je in de tent zit. Dan heb je daar het zo voorbij. Volhouden. En als het regent, daarna schijnt de zon weer. Even.